Goeie. Aan het eind van het jaar maak ik me altijd wat jittig druk op de computer skin van een leerverhaaltje. Waarin je de meest alle sterkte dan wens je als ze hult 2023 tussen Snits en de Jouwer omrieden matten. Met smoor in hoe de verhaaltjes van Joontje 76 doet er dadelijk bij de bouw ik al hult het wetter in dat aquaduct bij Twellingen kan. Zij er van die volle bad in de vraat, in uw land, in uw provincie, dat de jittig die wordt maar min uit de computer. En doet ik verleden weekend jaren dat het CDA Tweede Kamerlid Harry van der Molen uit Ljouwert ophouden zal in de politiek, had ik het maar zitten litten. Want ik ken het net bekend, maar gewoon zeggen dat Harry een poerbest Kamerlid is, of wie. Wat hè? Hij had ons de laatste weken nog in het Fries praten, mij helpen, om de oren Kamerleden weten te litten dat ze net ontkomen zullen onder de kneppel en het zwart van Grutte Pier als ze trokgingen met het leeglezen van de Friese taal. Nou waren alle Friesen op dit stuit volle Ljouwert meer jild en prijsplafonds als dat er ik Friestalige coronavolkers komen, maar ja. Hoe jild had Harry trouwens nooit wat te zeggen aan, want hij had een compromis gesloten met Rutte en die is daar al 10 jaar net voor. Die jittek begon te sieren, doet Harry zei dat er ophouden zal als Kamerlid omdat hij al een burn-out had en dat wilde net weg. Ik schreeuwde beginnen met hem. Maar in het volgende zinnetje zei hij dat hij in januari directeur communicatie, marketing en public affairs, whatever it may be, van het Fries mbo-onderwijs worden zal. Dus Harry ziet het dubben hoe Kamerlid al of net blijven en hups, daar wie niet in een hem passende functie. Dat zal er trouwens nog waar worden, want hij is zelfs enkel beneemd omdat hij weet hoe het er bij minister Dennis Wiersma een klapje kan. Leef. Lok. Oké, Harry. Wees op jocht. Vertel u dat die nocht hast van het zuterige neoliberalisme van het CDA en van de halsbaan die het Wopke Hoekstra hem zelfs online had. Gokje, hè? Maar do hiest in de tijd graag met Pieter Omtzigt verder gaan. Realisme. Maar dat is zo'n beelig vol werk. Dat krijgt ben ik bang, neem een kleer. Pieter ik net. Maar sis dat dan? Dan jouw Stien Kiezer, die is nou in de steek lid, dat is weer een beetje help voor de volgende verkiezings.